Wat een heerlijkheid om zo op te mogen komen. Mijn nieuwste bundel is een jaar geleden verschenen. En ik was op dat moment als ik net verhuisd. En ik had in mijn huis had ik een kampeertentje opgezet. Vijfpersoonstentje. Omdat ik niet wist hoe je dat doet. Wonen in een huis, wonen in jezelf, wonen in een lichaam. Alles was me eigenlijk te groot. Ik kocht op dat moment ook een verhuisboek met 8000 verhuistermen. Een heerlijk boek. Woorden als metselmortel, vogelsgroot, zwaaispitsen. Ik werd er helemaal verliefd op. Dus ik kan, als u denkt aan het einde, ik ga nooit verhuizen. Dat raad ik u inderdaad ook af. Het eerste gedicht heb ik in dat tentje geschreven. Verrukkelijk scheef. Wanneer je 's ochtends uit bed stapt en meteen weet dat vandaag je niet past, alsof er iets over je heen is gezet, je langpootmug onder een glas bent en uit al je wonden kleinzerigheid lekt, je dat stiekem heerlijk vindt, de morgenstond ellende, het weerbericht met zoveel % kans op regen, om met de kat op schoot na te denken over alle vuilkuilen waar je vandaag in kunt lopen. Het is triest, zo sad, zeg je tegen het streeldier, dat wij vandaag weer gevangen zitten. Dat wij weer het slachtoffer zijn van onvoorziene zaken. Je zucht zo diep dat het ervan schrikt. Dat het huis plots verzakt. Alles staat zo verrukkelijk scheef. In je hoofd een donker wolkenveld. Maar niemand weet hoe het is om altijd je bewegingsruimte te bewaken. Een brekenpoot genoemd te worden. Toch doe je niets om de wonden te stelpen. Het is een stroperig bestaan, zeg je tegen de kat. En je hoopt voor hem en jezelf dat je op een keer gejat wordt. Dat is toch wel het ergste. Gestolen worden op klaarlichte dag. Behalve als het een verzamelaar is. Dat heb je altijd al gewild. Dat iemand je spaart. Het volgende gedicht is iets vrolijker, of tenminste, de aanleiding is iets vrolijker. Want het gaat namelijk over de eerste keer dat ik een piemel kocht voor €17,50. En het gedicht heet Geslachtelijke Bepaling. Trok in plaats van een grijs vest een jongen aan. Zo vaak in de slobberfase gezeten dat er weinig postuur overbleef. Ik kon voor alles doorgaan. Het was te groot bij mijn schouders. Ach, het kon me wat. Met veel dingen heb ik vrede gehad. Maar niet met geslachtelijke bepaling. Met blauw of roze speelgoed. Wilde ruw zijn en tegelijk lief. Kocht op een dag mijn eerste piemel voor €17,50. Ik waste hem voor het slapen gaan zachtmoedig. Rolde hem door Mazena om hem levensecht en houdbaar, zoals de bijsluiter beweerde. En maakt een keuze, rechts of links dragen. Streelde hem te pas en te onpas, verlangde steeds vaker naar een vrouwenhand, o alsjeblieft een vrouwenhand, piste tegen iedere boom die ik tegenkwam, riep soms God aan, laat dit nooit voorbij gaan. Maar mensen hielden niet van grijze vesten, ze zeiden, onder al die lagen zit een meisje verscholen, dat zo vaak verkouden is, ze staat al jaren op de tocht. En ze knepen mijn bovenarmen, schudden moedeloos het hoofd, schopten tegen mijn kuit in de hoop dat ze rozen, balden hun vuisten. Je moet weten, niets was mij vreemd. Dit ongenadig betasten, deze donderpreek. Dit gejammer over de essentie en nooit de randzaken. Ik schreeuw de long uit mijn lijf, gum de oorlog nog vrede uit al mijn tekenschriften. Ik kreeg bloemen, gadverdamme te veel bloemen. En maakt mijn borst schaamteloos plat. Strik iedere ochtend de kreukens uit mijn vertrouwen. Tuurde tussen mijn benen in de hoop dat het piemel aan zou groeien. Alles wat te bepalen valt, heeft ongeschreven regels. Schabloonhonger.
Figuur zaag me netjes langs de randen. Schaf bij wat ik te veel ben geworden. Vervang het zaagblad als je te snel gaat en kapot. Als je een bocht in mijn aanwezigheid misloopt. Maak een schabloon van me dat niet op het vorige lijkt. Want buiten is het stil. De bomen staan stokstijf in foxtrothouding. Als ik af ben, wil ik met je dansen tot de sterren naar beneden donderen. Wie de zaag ontsnapt, loopt zichzelf uiteindelijk in de prak. Echt waar, geloof me. Verspil zoveel mogelijk metaalbladen. Laat je nooit zeggen dat een ontwerp een ontwerp blijft. Alles is mogelijk. Af en toe zou ik het andersom willen. Jij het hout, ik het gereedschap. Maar ik heb nooit een vaste hand gehad. Ik heb nog nooit iemand bijgeveld. Scheefgroei zit in al mijn voorvaderen. Er is zoveel ruis op de lijn en niemand die me kan vertellen hoe ik het beste me kan ontplooien. Al moet ik ook het goede benoemen. Ik heb twee armen waarmee ik kan wiegen. Dus kom hier, leg het gereedschap ver weg uit mijn kinderogen en vertel me dat het einde naderen, dat het ontwerp bijna af is en dat ik kan zeggen dat ik iemand en mooi ben geworden. Het is alweer het laatste gedicht. Dat krijg je als je zo lange gedichten schrijft. Al maakt het volgens mij ook niet uit als ik uitloop, want Hans Klok liep ook uit. En dan vind ik dat het ook mag. Dus. Het is overigens een gedicht, het staat niet in de bundel. Dus verkooptechnisch heb ik daar dan ook weinig aan. Maar het is een gedicht wat me, wat ik een tijdje geleden heb geschreven voor de Volkskrant. Een gedicht over de situatie in Oekraïne. Ik hoef er verder niet veel over uit te leggen. Het staat in het gedicht en het heet Een krijgszuchtige tijd. Steeds gedacht. Eén soldaat maakt nog geen oorlog. Maar nu met man en macht gezocht naar geruststelling. Naar de winter in de zwaluwzuin overgaan. Of de boter op het aanrecht bestuderen. En hoe snel zacht, dat iets nog zacht kan worden. En we allemaal zo smeerbaar, maar de kou spat van beeldschermen, uit radiostemmen. Ze zeggen dat de veldslag is begonnen, dat anderhalve Rus en een paardenkop dit wilden, terwijl wij toch weten dat vrede meer aanzien geeft dan geweld, dat alleen menslievendheid je een stoel in de geschiedenis geeft. En ook een vechtersjas of een ijzervreter is geen identiteit. Het is een mal waar je jezelf ingiet. Wie het zwaluwnest bevuilt, broedt uiteindelijk zijn eigen ei kapot. Het volgende moeten we onthouden. Dat we allemaal als vluchteling geboren worden. Op zoek naar de juiste plek, naar veiligheid en wat voorspoed. Een liefkozende blik. Dus maak vrij baan in het hart, want daar is een onmeetbare ruimte. En bedenk dit. In ieder welkom zit een schuilkelder. Dank u wel.